Maar dit is niet, maar dit is niet echt. Dit is een neppert. Ja, dat konijntje is echt. Dat konijntje is echt, ja. Wij gaan deze trap op. Ja. Dus even kijken hoe lang ik erover ga doen. Het is nou 10 seconden. Zo. Goedemorgen allemaal, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karin en Roderick. Roderick en Karin, ja dat zijn wij. Het is vandaag zaterdag 2 juli 2022. Het is nu 5 voor 12. Ja, en ik ga jullie wat laten zien zometeen. Dus ik zou zeggen, heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Ja, ik had gisteren deze binnengekregen. Ik zou gisteren nog filmen, maar ik was zo moe dat ik op de bank in slaap ben gevallen. Ja, dat is handig toch? Op de bank in slaap vallen. Ja, maar ik ga hem nu even openen met jullie. Nu. Eens even kijken of ik wat er eerst af kan halen, af kan peuteren. Dat lijkt me handiger. Nee, dat wil dus niet. Dus jullie moeten het maar even zo hebben van mij. Zit ook altijd weer goed vastgeplakt ook, hè, eigenlijk moet ik zeggen. Dat zit precies daar vastgeplakt, zeg maar. Jotere mientje, shitje mine. Daar is er niks meer van over. Nee. Leuk mooi kaartje van ze. Overbelichting. Zo, goedemorgen. Ja, precies dat. En ik heb weer een leuk dingetje. Die wil ik dus eigenlijk in de auto gaan proberen. Hoop ik dat dat wil. En zodat jullie ook weer beter een mooi beeld krijgen. Zo. Ja, je moet alles uitproberen. Zeggen ze wel eens. Een heel mooi klein pootje. Heel mooi stekkertje. Heel mooi klein inie mini cameraatje. Ja, maar waarschijnlijk moet hij dan eerst nog opgeladen worden. Dus dat ga ik zo meteen gewoon als eerst mooi doen. En wat ik er ook gelijk bij heb gekregen, dat is wel 8 gig. Maar een leuk klein geheugenkaartje. Dankjewel. Hey, die is gestuurd. Dankjewel, ook dat. Ja. Kak. Ik doe er weer iets niet goed. Maar oké, maakt niet uit. Ik ga deze fixen. Komt helemaal goed. En dan gaan jullie het zien. Zo, ik ga even broodjes maken voor zometeen onderweg, weg. Want Rauw en ik hebben zometeen een afspraakje. Ja, nou niet een afspraak, maar we hebben een afspraak. Ja.
Nou ja, we zijn ergens uitgenodigd op een soort van bruiloft of zoietsachtig. En ik probeer jullie weer ergens neer te zetten. Dat dat lukt, hoop ik. Ik ga even bolletjes maken, zeg maar. Dus ja, dat ga ik nu even doen. En Rodi wou hagelslag erop hebben. Dus dan ga ik even hagelslag erop knallen. Helemaal goud. Zo, en hij heeft brood bij zich, dus dan doe ik 3 voor hem. En 2 voor mij. En ook 3 voor, ja, dat doe ik ook 3 voor mij. We hebben ook nog voor morgen over. Morgen hebben we ook weer een leuke dag, zeg maar, voor de boeg. Joh. Heb ik nog boter eigenlijk? Ja, die heb ik. Maar waar? Zoek en ga eens wat vinden, zeggen ze wel eens. Ja, boter. Ik weet waar, dus dat ga ik even pakken. Wat een gebed verloor ik met dit, zeg. Wauw, zus. Ja, maar dit is niet echt. Dit is een neppet. Ja, dat konijntje is echt. Dat konijntje is echt, ja. En een kippetje. En een haantje volgens mij. Nog een konijntje, nog een konijntje. Lig jij hem lekker aan te chillen? Lig jij hem lekker aan te chillen? Hi. Hi, kinders. Lig jij lekker aan te chillen? Kom jij er ook bij? Ja, kom jij er ook bij? Nee. Ik dacht eerst dat het was. Van een... Ja, daarom dat ik zei van ik kan niet meer zoveel zeggen. Hi. Je ziet er ook niet uit, jij. Nee, je bent lekker vies, ja. Hi. Hi, schatje. Deze bedoel je? Dat weet ik niet. Zo'n kip, zeg maar. Liep bij mijn zus met kleintjes. Je moet niet wagen bij de kleintjes in de buurt. Moet je die kijken? Waar ben je daar? Jeetje, dat is een kalkoen of zo. Wat is het? Weet ik toch niet? Mijn genade, wat heb jij een reet, joh. Van de poten met veren eraan. Zo, ja, wij staan nu op een heel mooi natuurplekje, moet ik zeggen. Op een heel mooi natuurplekje. Moet je maar eens luisteren. Het
is zo lekker hier. En Rauw is eventjes even wild aan het doen. Ja, in de bosjes. Even wild doen, ja. En ja. Ik had iets van, nou dan ga ik maar even kijken elders, hier voor mijn neus. Maar dat was mij al ten oren gekomen dat het dus leeg is. Helaas, pinnekaas. Gevonden. Grappenmaker. Dus nee. Helaas. Maar we gaan zo meteen even kijken of we iets kunnen vinden eventueel. Hier in deze wijk. Waar ze eventueel zou kunnen wonen. Bij diegene. Hij, zij, het, hun. Dus we gaan het even bekijken zo meteen. Ja, want ze kennen mijn auto niet. Nee. Handig. Wij gaan deze trap op. Ja. Dus even kijken hoe lang ik erover ga doen. Het is nou 10 seconden. Zo. En dan gaat deze trap scheef. Jeetje, je merkt het wel. Geluid wel. Geluidswalletje. Ja, je kan er overheen springen, ja. Maar dat lijkt me niet handig. Ja, ga maar, doe maar. En dan ben ik gelijk van je af. Nee hoor. Grapje. Hè? Huh? Nee. En toen waren wij dus in Ede, bij de Jumbo in Ede. Ja. In Ede? Ja, in Ede. Nog altijd in Ede. Dat is leuk. Wat zijn nou? Daar is ook een Jumbo. Ja, daar is ook een Jumbo inderdaad. Klopt, correct. Wat wil je meenemen? Hè? Even kijken. Ik niet echt iets afpijnlijks. Nee, ik ook niet. En we zoeken eventjes hier even namelijk de 70% bak. Ook een goeie. Het is hier wel lekker cool. Dat is één ding wat zeker is. Het is hier heerlijk. Kijk hier, schat. Nou, joepie. Nou, dit en dit hoef jij al niet. Wat er hier nou in zit. Nee, dat zeg ik. Misschien kaarsjes. Ja, die lekkere waren. Ja, want die misschien hierachter, hiernaast. Oh. Nee, en die ronde. Ja, maar die is. Ik ben een beetje boekie zoeken hier hoor, jongens, maar oké. En die koe, zeg maar, en die ronde. Oh, zo, kijk ik eromheen dan. Deze. Ja, maar daar staat geen prijs bij. Bij die. Ja, maar dan moet ik er zo een foto van maken. Heel erg zeker. Ik ben maar mooi erop hebben. Even een beetje wat meer uitzoomen. Ja. Het gaat me ook gewoon om het lucht, hè? Ja, ja. Daar hebben we para-sluiden volgens mij, verderop. Para-sluiden? Ja, met zo'n parachute. Een paraglider? Ja, daar, boven. Net boven. Zie hem gaan. Gaat zo. Zie je hem? Met het andere lichaam nooit in leven. Ja, die zit ergens daar of daar of daar. Ja, dat is het. Een paraglider, weet ik hoe je het noemt. Parachute ding.
berg aan. Eens kijken hoe mooi de lucht, man. Jeetje, net in de wolk, ik kan net niet zien. Wauw. Lady. Jee. Daar hebben we Loffrie. Hey. Doe ik het zo. Hier hebben we Lady. Loffrie. En waar is Beauty? Beauty. Ga kijken. De Garden Angel die werkt perfect. En ook voor een hond. Inderdaad. Helemaal goed. En ook lekker in het donker. Je weet precies waar je hond is. Even plassen. Goed zo. Hi. Hi Lovely. En daar hebben we Beauty ook. En daar hebben we Roos staan. In het wit. Ga kijken. Ga kijken. Oh. Ga kijken op de bus. Nee. Nee, geen zin in. Nou, waar Lady ongeveer loopt, daar loopt, daar staat Rodus ook. Lady, kom eens! Nee. Kijk, en daar is Rodus. Zo, het was me een dag wel weer. Ja. Rodi had dus eerst gezegd dat het een bruiloft was. Het was namelijk een kerkdienst. En niet zomaar een kerkdienst. Nee, het ging namelijk over... Dat mooie geval, en wat alweer een beetje deels voorbij is, maar wat ook weer deels terugkomt. En over, nou ja, nog meer zaken. De kerkdienst heeft behoorlijk lang geduurd. En ik kon het eigenlijk niet meer aan. Maar oké, maakt niet uit. Ik ben ook gewoon weer even lekker in de auto gaan zitten en alles. Maar deze vlog eindigt dan wel weer hier. Het is bijna 1 uur midden in de nacht. En morgen hebben we ook weer een hele leuke dag op de planning. Maar dat gaan jullie dan zien. Dus vond je deze vlog nou leuk? Ik zou zeggen, abonneer even hier. Doe het duimpje omhoog. Doe het belletje aan. En laat gelijk even een leuke reactie achter. En dan zou ik zeggen, dankjewel voor het kijken. En graag tot morgen. Ciao.